Onderwijs is de ruggengraat van vooruitgang en de sleutel tot een betere toekomst. Maar in Suriname blijven te veel talenten onbenut. Dromen stranden door gebrek aan middelen, motivatie en kansen. Dat moet en zal veranderen. Studeren mag geen luxe zijn, studeren moet een recht zijn. Geen talent mag verloren gaan. Elke studerende moet de kans krijgen om te groeien, te leren en te bloeien, ongeacht achtergrond of inkomen. Daarom herstel ik de studiefinanciering die ik in 2015 introduceerde. Maar dit keer gaan we verder. We verruimen de mogelijkheden, zodat niemand meer hoeft te kiezen tussen studeren of overleven. We vernieuwen het onderwijssysteem, maken het gericht op de arbeidsmarkt, zodat wie studeert straks ook een plek krijgt in onze samenleving. We empoweren onze leerkrachten, meer waardering en ruimte voor groei. Gemotiveerde docenten maken sterke leerlingen. Scholen, van basisonderwijs tot universiteit, mogen nooit meer verwaarloosd worden. Onderwijs moet ons vormen en bevrijden. Of je nu verpleegkundige wil worden, ingenieur, ICT'er of landbouwdeskundige, die kans moet er zijn. Zo bouwen we samen aan een veerkrachtige samenleving, voorbereid op de uitdagingen van morgen. Ik kies voor een Suriname waarin studeren zonder barrières mogelijk is, met motivatie, kansen en perspectief. Want kennis is macht en ik geef onze jeugd de sleutel. Studeren zonder barrières, met motivatie en kansen. Geen talent mag verloren gaan. Kennis is macht en wij geven onze jeugd de sleutel. Suriname, stem NDP nummer 2, Michael Ashwin Adin. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Weer bij een nieuwe verslag van Kulturu TV. Wij hebben vernomen dat de werkzaamheden te Academisch Ziekenhuis Paramaribo, meer bekend als de AZ, de werkzaamheden zijn gestopt. Waarom? Omdat de regering een achterstallige betaling heeft. Helaas kan ik binnen niet filmen omdat ik door het projectmanager eruit ben gezet. Maar ik heb toch enkele tot een paar beelden kunnen krijgen voor u. Ik breng u de volgende beelden toe. En kijkers, dit is de spoedeisende hulp, EHBO, als hoe wij mensen van Suriname het kennen. De aannemer die belast was met de renovatie, heeft dus de werkzaamheden geschorst voor onbepaalde tijd. De renovaties waren begonnen in augustus 2024 en we weten nog niet wanneer de regering zal betalen. En het gaat om een bedrag van $230.000. Dit is veel. En we zien nog een paar mensen daar bij het gedeelte waar ze bezig zijn met renoveren. Maar ik weet nog niet wat ze daar doen. En op vrijdag 23 mei 2025 was de president ook van Suriname de opening gaan doen van de eerste fase
van de vernieuwde spoedeisende hulp. Dus we moeten even kijken wat er gebeurt hier in Suriname. Heel moeilijk voor de mensen die ziek worden. En ook voor de mensen die al ziek zijn. Medicaties niet te vinden. Onze hospitalen gaan achteruit. We hopen dat na 25 mei, dus wanneer de nieuwe regering komt, het wel goed komt met Suriname. Het doel van de renovatie is geweest om een efficiëntere en moderne spoedeisende hulp die beter in staat is de groeiende vraag naar spoedeisende zorg aan te kunnen. Maar helaas, door de achterstallige betaling zijn de werkzaamheden nu tot on hold gezet voor een bepaalde tijd. Dus het kan ook volgend jaar zijn, kan dit jaar nog zijn. Maar kijkers, wij hopen dus dat alles goed komt met spoedeisende hulp. Het is nu wel in gebruik, maar ik kan binnen niet filmen, ik weet niet hoe het verder zit binnen. En dit is hoe ons hospitaal van buiten eruit ziet. Vol met struikplanten, gras. Het wordt ook niet makkelijk onderhouden, zie ik. En ik hoop dat de desbetreffende instanties wel werk van maken, want dit is dan geen goed gezicht voor het academisch ziekenhuis hier in Paramaribo. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat van Kulturu TV, vandaag de AZ. En u weet het nu wat het probleem ligt. En kijkers, ik ben Krishna Lakpat, hier vandaag de AZ, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik wens u een fijne dag verder. Vergeet u niet te liken en te abonneren. En ik zie u bij de volgende. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo weinig man, maar de man is veilig staan.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.culturo.com for the generation them.